Ik vond het heel mooi. Eigenlijk, nou, het is heel mooi, echt Ik vond het erg leuk en ze had goed gezongen en het was erg leuk. Ik vond het heel leuk. Musical Festjes vond ik echt heel mooi en ik vond het heel leuk dat ik het mij mocht showen. Ik wil heel graag letterlijk zo. Ik vond het heel leuk en heel prachtig. Ik vond het mooi en ik vaak zien. Musical Festjes vind ik heel leuk, maar over die zingen. Ik vond het wel leuk. Ik vond het leuk. Weer heel leuk. Ja. Ja, was leuk. En wat kreeg je zij deze? En ik heb dus alles voor deze. Hele acht bedoel ik. Leuk. Leuk. Heel leuk. Ik vond het hartstikke leuk. Ja, ik vond het super. Ik vond het heel leuk.